Ik slaap vanavond op straat. Niet omdat ik er heel veel zin in heb. Het is ijskoud namelijk. Maar omdat er nog steeds duizenden mensen zijn die geen warm thuis hebben. We gaan nu ervaren hoe zij zich iedere nacht moeten voelen. We gaan een plekje zoeken waar we rustig kunnen liggen. Dat is uiteindelijk de ABC-parkeergarage in Sittard geworden. Met deze actie halen we geld op voor een stichting die speciale winterjassen en slaapzakken ineen maakt. Ideaal voor daklozen in nood. Het is nu 5:05. Ik denk dat ik ongeveer ieder half uur wel wakker ben geworden van de kou. Vooral mijn handen en voeten zijn echt vreselijk. Het is eindelijk tijd om naar huis te gaan. Ik denk dat ik helemaal niet geslapen heb daar. Dit kartonnen bedje werd ook echt ijskoud en vochtig toen het begon te vriezen. En eigenlijk viel het voor iedereen ontzettend tegen. Het is echt een stuk kouder dan we dachten. En vooral naar het toilet moeten gaan in de kou was echt wel moeilijker dan gedacht. Maar we hebben ontzettend veel geld opgehaald. 12.000 euro in totaal. Dus dat is wel iets om trots op te zijn. Ik ging lekker naar huis, warme douche en uiteindelijk in bed kruipen. Ik kan me alleen niet voorstellen dat er dus mensen zijn die na zo'n nacht geen plek hebben om op te warmen. Mijn artikel over deze nacht lees je in de Limburger.